Energy vibration Lezing voor de Maagd, Sun, Moon en Rising voor de maand van april 2018. De maand van april is een vuur-energy maand, de maand of 4 weken. De 2 eerste weken is echt vuur en de derde week is water. En de laatste week is de raad van fortune. Dat is dat je vindt jezelf terug, oké? Je probeert om jezelf terug te vinden en het is best wel zeer. De energie van de maand is de energie van succes, victory en succes voor jullie. Dat have moeilijkheden en voor sommigen van jullie je gaat besloten om even te gaan verhuizen of even te gaan reizen of even ergens anders of van een situatie weg te lopen. En de eind komt van een situatie dat je zit te dragen voor een heel lange tijd. Jullie krijgen de energie van transformatie, de energie van dood. En de uitkomst van de maand is een nieuw start voor sommigen van jullie. Dus als daar speelt een situation voor jullie dat daar je begint de maand aan een goede voet, omdat je hier de situatie overwint. En dit is best wel positief. We gaan even kijken de beginning van de maand. In de eerste week heb je de sekwaken met de 3 van bochel, succes, triumphant en succes voor heel veel mensen. Heel veel mensen gaat even vooruit gaan. Er is een groot winning dat komt in deze maand voor juli. Als we gaan even naar de tweede week, je intuïtie komt in, geheims komt uit, geheims komt uit en je hebt er geen informatie komt uit en je gaat hier zeggen, weet je, ja, is goed, ik vind het wel goed en je laat het even gaan. Derde week heb je de energie van een vuurenergie en een waterweek voor jullie. Deze derde week ga je even voor jezelf even nadenken om even een nieuwe start voor jezelf te gaan maken. En deze nieuwe start wil je even echt een nieuwe start voor jezelf te gaan maken. En dit wordt best wel goed, oké? Want de uitkomst van de maand is een nieuwe start. Vierde week, een positieve week met de raad van fortune. Dan krijg je jezelf terug. Dan snap je wat is gebeurd. Dan zie je alle deze dingen dat is gebeurd around jou. En nu snap je waar je bent toe. En je ziet dat alle de moeilijkheden dat je hebt meegemaakt is nou tot een eind. In de eerste en tweede week, sommige van jullie gaat start een nieuwe baan, een nieuw offer komt in voor jullie. En deze nieuwe offer wordt een positief voor jullie. Dus als je bent op zoek naar werk, als je bent op zoek naar een huis, als je bent op zoek naar funding, als je bent op zoek naar een nieuwe relatie en dat soort van ding. Maar het is meer een werkgelegenheid. Als je hebt een bepaalde, je bent weggelopen van je werk en dat soort van ding, nieuw werk komt in en je krijgt een beoordeling om te horen en je hebt geen regrets, je denkt oké, fijn en je gaat even verder uit, oké? Dus het is een vorm of een transformatie. Sommige van jullie dat heeft voor een tijdje samen met iemand dat is over de leeftijd van 40. Dat is een ram, een leeuw of een boodschapper man. Het is nou de situatie wat je aan keer met deze persoon is nou tot een eind gekomen en je gaat vooruit. Je laat deze situatie achter. Het is de 10 van stapel en dat betekent dat is een eind van de zware dingen dat je hebt gedragen. Daar komt echt een eind hier aan. Als we gaan even verder, we zien de situatie met een nieuwe start. Dus dat betekent dat als je voelt in de moeilijkheid en financiële moeilijkheid en dat soort van ding nou, je krijgt een nieuwe start en dit gaat best wel verbeteren hierin komen. Wat ik zie ook is dat de energie van de ster komt op en dit is best wel goed omdat de situatie dat je hebt meegemaakt met
Deze vuurmensen, dat is een ram, een leeuw of een boodschatte persoon. Het is nou tot een eind gekomen en jij komt uit als de ster. Je winsten en droom gaat best wel in vervulling komen en dit is goed. En de uitkomst van de maand, je krijgt best wel een nieuwe start en dit is zeer, zeer positief. Dus voor sommige mensen die komt in de maand met een nieuwe start. Misschien ga je een nieuwe werk of een betere positie. En deze nieuwe start gaat goed voor je komen. Want je komt in ik ga nou een nieuwe baan starten. En dit gaat goed, omdat het is veel meer geld dat komt in voor mij. Of je gaat iets nieuws beginnen. En het is veel beter voor jou. Ik geef je veel meer hoge energie en dat soort van dingen. Energie van de ster is here. En whatever de situatie dat is, getransformeerd. Omdat het is een maand van transformatie. De eind naar de zware dingen dat je hebt gedragen je hele leven. Daar komt een eind en je gaat jezelf even terugvinden. Dit is een zeer, zeer positieve maand. Wat geheim daar was, het komt er nou uit en je denkt, ja, whatever dat is, weet je, echt mensen, is dit wat, je was even een geheim even aan het houden en dat soort van dingen. Dus er is best wel een positieve maand. Is een maand waar jullie mensen gaat even vooruit gaan in je leven. En je gaat even zien dat het is de beslissing dat je hebt genomen was de beste beslissing. Vanwege dat je gaat even zien best wel positive energies in je leven komt. Oké? En dat is best wel goed. Nou, we gaan even bekijken om werk en liefde voor de mensen. Voor jullie dames in het werk, daar heb je kwijt geraakt iets, misschien een promotie heb je kwijt geraakt of je hebt je werk kwijt geraakt en dat soort van ding. Maar iets nieuws gaat binnenkomen, want het is in de omkeerpositie, oké? Het is in het verleden dat is getransformeerd. Als we gaan even verder met werk. Het is goed voor jullie mannen. Het is een goede tijd. Je zit te focussen. Je gaat vooruit gaan in je werk en carrièreleven voor jullie man. Voor de mensen 18 tot en met 30, daar zijn situaties waar je wil gaan weglopen, maar eerst zit je na te denken om iets eerst te vinden voor je gaat weglopen van whatever de situatie dat transpireert op je werk. Voor jullie dames in liefde, je gaat even naar je intuïtie. Je intuïtie kan luisteren. Want sommige van jullie dames voelen alsof er iets mis met je relatie. En je gaat even naar je intuïtie even luisteren. Voor sommige van jullie dames, als je partner hebt een geheim. Of je partner zit iets achter de rug om te doen. Het komt best wel uit in deze maand van april. Het komt best wel uit in de derde week. Oké? Als we gaan even verder en we kijken jullie mannen, jullie maag gaat echt de juiste dingen zeggen. Is zoiets als jullie gaat echt, jullie hebben de magie, jullie hebben de stunt om alle vrouw of in je relatie de juiste dingen om te zeggen en te doen. Omdat jullie mannen hebben de magic touch in de liefde in deze maand van april. Als we gaan even verder, we hebben de energy of the twee van cups. De energy van de twee van cups. De energy van de twee van cups is de energy dat je sommige van jullie tussen de leeftijd van 18 en 30, je komt tegen een soulmate. Je komt tegen een soulmate in de liefde of je bent in een soulmate relatie. En dit is best wel goed, oké? Dit is best wel goed als je weet dat je bent in een soulmate relatie. We gaan even kijken aan de zodiac energies. En voor de mensen die is overdag, dat is geboren. De mensen die is geboren overdag. Heb je mee te maken met de raammensen, maar die brengen geluk in je leven. Dus als je bent een maagd mensen en je bent geboren overdag.
Hier komen de rammensen in je leven en die gaat je best wel geluk in je leven brengen. Als we gaan even verder en we kijken aan de mensen in de nacht, de lude mensen. Je hebt mee te maken met Mercury en de weeskalmensen. Mercury en de weeskalmensen. En wat dit kan betekenen voor jou, is dat met Mercury, met Neptune, mijn excuses, je hebt mee te maken met Neptune en de weeskalmensen. Nou, de weeskalmensen zijn ook mensen dat psychic, maar weeskalmensen kunnen het gebruiken op een negatieve vorm of een positieve vorm. En dat moet je hier even uitleggen wat en hoe. Ze hebben het best wel gebruikt. Soms kan het is die energie van je moeder dat komt in, of een vaderfiguur dat is, en een weeskal en dat soort van ding. En je moet een situatie luisteren naar je intuïtie, want je geestelijke beam gaat je hier. Hier hebben wij de energie van geld. En wat ik zeg is dat jullie moeten veel beter gaan eten. Want als je veel beter eet, automatisch je krijgt positive energies. Je energiefrequentie is gaat in een positieve, een hoge frequentie gaan vibrate. En dan kan je goed concentreren. En dan kan je werk goed, je krijgt promotie en dat soort van ding. Dus het is om even te zorgen te maken over wat je in je lichaam zet. De laatste boodschap is van die energie van de universe heb je rug. En ik zeg, ik doe wat ik kan en om dichterbij mijn consciousness, mijn bewustheid om te komen. Dus je doet wat je kan om dichterbij je bewustheid om echt op te komen. En dit is echt een positieve message, omdat je wil meer van jullie willen weten wat het is dat ik moet doen. Wat het is dat is hier, oké? Dames en heren, geld gaat goed komen voor jou. Als dat was een situatie waar je bent in de gelegenheid wat je zoekt. Geld komt goed voor jullie in deze maand. Namaste, tot de volgende keer.